gaan we doen? Je mag gewoon normaal stuurboord, want je zit wel vrij en de rode dan. Even een ogenblikje, zal even kijken. Het fragment is van krekt voor het fatale ongeluk, waarbij 2 mensen omkomen en 2 oren vermist rijden. Er is te jaren dat er communicatie west had tussen de wettertaxi uit Haans en de snelboot uit Skilgewaai. Onduidelijk is wat we jaren en of er een bevestiging volgt op het voorstel stuurboord. Gewoon wij varen skippen mekaar bakboord voorbij. Ze zei het oud-KNRM-skipper Willem Wilstra van Drachten. Ik bedoel, als een diepskip bepaalde diepte vaarweg nodig had, en dat is vooral in de binnenvaart zo, die neemt ik wel eens vaak de verkeerde constant bij dan zeggen. En dan kan ze een boot opdwaan of een jacht, of ze praten met elkaar op een marifoon even al. Dan zeggen ze het zin, maar hoe doen we dit? Nou, dan zeggen ze, we doen gewoon bakboord. Dus dan gaat de ene een beetje zo, en de andere gaat een beetje zo, en zo passeren ze maar waar. Eigenlijk lieken 2 auto's. Krijg liggen 2 auto's. Maar in deze situatie, omdat het nou vaarwetter weer en met zandbanken en stromingen en zo, kwamen ze maar echt zien. En dan zei de ene zin te horen op de marifoon. Hoe doen we het nou? Nou, dan roepen ze, wij doen nog maar stuurboord. En dat is ik net abnormaal, maar dat is een duidelijke zaak. En dan gaat ze oorsbijnmodel. Dan gaat ze net sabijnmodel, maar dan gaat ze oorsbijnmodel. Dus stuurboord passeren ze maar wat aan deze kant. Uit het fragment is verder net uit te leren wat er na het contact correct misgaan is. Maar dat de skippers onderling contact houden op de marifoon is net zo gek. Ze hadden verplichting, zo gauw als ze losgaan in de haven, dat ze dat melden. Hallo brandaders, wij vertrekken. Dat jouw zoon. En dat is in Haans zo. Alle skippen maar melden dat ze de haven nu gaan. Als er helemaal niks van tevoren, als er helemaal geen onriet is, of wat ik maar, dan hoeven ze op zich net met de brandaders te praten. Maar het is net ongewoon. Dat is in de binnenscheep wat ik zag. Het kan gebeuren dat het aan de ene kant diepe vaarwetter is aan de andere kant, dat een geladen schip de oren wel horen moet en de oren zien oren wel, en dan praten ze met elkaar over. Na de omvaring is er ook nog marifooncontact te jaren tussen de snelboot Tiger en de brandaders. Was duidelijk wordt hoe groot de omvang van het drama is. Brandaders, de Tiger. Tiger, heeft je brandaders? Ik weet niet of het al gebeurd is, maar graag opschalen voor grip 1. Zijn we bezig?